Toen ik mij aankleedde vandaag, toen dacht ik van wat zal ik aantrekken? Zal ik vandaag gewoon weer eens een trui met een print van een ijsbeer aandoen? Of kies ik voor de kleur rood? Dat is immers de kleur van bloed, de kleur van liefde. Toen dacht ik van jongens, we staan hier maar eventjes. Het is maar een tel. En daar wil ik ook mee beginnen. Met meneer Agenende. Momentopname. Ongeschoren. Ongewassen. Maar niet ontevreden zit de boekhandelaar in zijn winkel te ontbijten. Zijn vrouw, een feministische slons, is er vandoor. En toen dacht ik van ja, die is er vandoor. Nou, dat was dus die dode mus niet. Die dode mus van Patty Scholten. Wie kent die dode mus niet? Een mus is niets. Een bolletje van veren. Hij is de vogel van het klein gebaar. Een fluitje aan de voorkant en een paar futiele vlerkjes om te manoeuvreren. Een vlegel om op kruimels te trakteren en zeker geen recordverbeteraar. Een hagelhalinglood is even zwaar. Maar wie zou ooit zo'n beestje liquideren? Het was zijn grootste roekeloosheid ooit dat hij die domino's heeft omgegooid. Was ik zo'n stenenbouwer, ik vergaf je. Postuum toont hij ons nu een metafoor. Hij vestigde een wereldwijd record. Ruim 20.000 stenen op één grafje. Ja jongens, we kunnen het allemaal heel zwaar maken, maar de ijsbeer danst. De ijsbeer danst de cha-cha-cha, de rumba of de twist. Hij schuifelt in de porseleinkast en niemand die hem mist. De ijsbeer dat is echt onbetwist, zoals men weet, verlegen. Tot hij zijn profiel heeft uitgewist en doet wat hij bij hem past. Iets wat hij eerder heeft verzwegen. Hij schuifelt door de rommel heen, eerst met het rechterbeen, dan volgt het linker. Zwaait twijfel over wat vals is en wat echt. En is er één die het begrijpt, dan is de rel herboren. Ik wil eigenlijk toch nog afsluiten met een dood iemand. Helaas dood, zou ik bijna zeggen. En zij schreef het gedicht Etalagebenen. Toen moest ik ook trouwens denken meteen aan Bob Kalkman. Goed, daar zal ik maar niet over praten nu. Etalagebenen, Antoinette de Sisto. Of ik straks uit jouw tijd verdwijn, mijn benen in de ruit van het heden, hoe ik loop. Een voet in een verticale lijn plaats voor de andere vandaag. Of ik mij uit het zicht laat kijken van nieuwe dagen samen. Een glans van twijfel, niet gespiegeld in al wat blinkt zo nieuw. Misschien kijk jij, mijn vrouwelijke kuit, zich spant boven de zomerschoen. Maak dan dat ik eental langer blijf, mijn schaduw in het licht van een voorbijgaand plein.